wijven, die zitten op een camping. En die zitten lekker op het campingterras, s'avonds laat. En die zijn lekker bezorgd, die willen lekker naar huis, hè. Naar de camping, naar de camper terug. Dus die lopen zo naar huis, alle drie die wijven. En dan ligt er een dronken vent daar op straat, hè. Dus dat eerste wijf voelen aan die neus. Oh nee, het is niet mijn man Theo. Dat volgende wijf voelen aan die oren. Nee, het is niet mijn man Kees. Volgende wijf die voelt aan die kloten. Nee, het is er niet een van de camping.